Dit is de knibbel die het vastseizoen van Pieter Wening in het wetter smieten had. Troch een hurre val had hij hem nog net snel laten kent in de kleuren van zijn nieuwe ploeg Green Edge. Ja, vanaf januari is het eigenlijk gewoon minder worden en ja, sindsdien had het nooit echt bordverbetering in zitten. Dus ja, dat is eigenlijk de ellende. En 4 weken verliezen, kon ik eigenlijk gewoon net fietsen net. Dat is gewoon, de zwier irriteert zich, maar dan krijg ik dat in mijn mes in de knibbel steekt, dan bloes lever dus. Ik hoop al dat ik mijn paar weken goed op de fiets zit en zonder klachten. Maar in het fietsen is net zo dat zij van we hebben 12 weken getraind, we kunnen wat uitslagjes binnen aan het fietsen. Dus wat dat dan gaat voor goede uitslagen in het vaardier te rijden, ja, dat lukt gewoon niet meer. En dat is vervelend, zeker na het Giro-succes van verleden jaar. Maar een etappe-oerwinning en het beheljen van de roze trui. Dat hij bij zijn nieuwe ploeg vanzelfs echt graag zijn laten wonen. Ja, maar ja, natuurlijk, ik bedoel, dat is altijd zo, maar ik ben rauw, dan ik meer snel laten wollen. Dus ja, wat dat dan gaat, is de blessure natuurlijk redelijk vervelend. Dus, ja, het is natuurlijk altijd lullig, het is voor mij lullig, het is voor de ploeg ook lullig, ja. Omdat Wening nog geen koersminuut maken had, is het lastig om wat over de oerstap van Rabo naar Green Edge te sissen. Maar wat er rond nota mooi maken had, is goed. Tot nota bevalt het me al hier. Ik bedoel, ik ben regelmatig bij die lui in Italië. Ja, nou vanwege die blessure. Dus nou ja, ik ben gewoon een vriendelijke lui. Dus nou ja, van mij, ik vind tot nota, ik kan net klaaien. De sfeer in zijn ploeg, hè? Dat is een Rabobank Nederlandse ploeg en dan komt ze nou in een buitenlandse ploeg. Hoe zit dat? Maar de sfeer die er hingt. Ja, dat is ik ga wel een paar keer trainingskamp mee maken, maar ja, dat ze wel als eerste ondervinden maar in de wedstrijd. Maar ik neem gewoon dat de sfeer gewoon goed is, want die is er gewoon een week bij, dus de sfeer is gewoon goed. Want Milaan-Sanremo waart nu een woensdag Simon Gerrans van de Green Edge formatie. En dan die Orenfrieske prof, Luwe Westra. Wielst Wening dus thuis zit, liet Westra hem geweldig zien. Maar van August is absoluut geen sprake bij de man van de Harkema. Ja, dat is natuurlijk mooi. Hè? Ik bedoel, Leeuwen die reed op heen als een trein. Dus wat dan in Parijs niet liet, dat wie zeker een superstaaltje. Je sprake van jaloezie op dit moment. Nou, ik gun het Leeuwen, want ik weet ook wat Leeuwen ervoor doet. Dus nee, dat is zeker. Nee, dat is voor u. Ik bedoel, ja, de ene keer wint de oren en de andere keer wint de oren. Ja, dat zijn ze gewoon in de sport. Dus nee, we doen allebei die vak. En nee, ik gun het ervan harte. En Wening zelfs hoopt het succes verderop in het seizoen te beheljen. Het belangrijkste doel in december is natuurlijk de Tour. Dus ik probeer die daar 100% fit van te rijden. En nou ja, en zien dat ik uiteindelijk in die selectie zit natuurlijk.